Goedemorgen allemaal, het is vandaag donderdag en mijn toetsweek is begonnen. Ik moet zo meteen naar school, eigenlijk echt over 5 minuten al. En ik heb vandaag 3 toetsen. Als eerst heb ik Duits leestoets, dan heb ik een maatschappijleer... Oh, die kijkt iemand. Dan heb ik een maatschappijleer hoofdstuktoets en dan heb ik nog een blokuur wiskundetoets. Oh, die wiskundetoets zie ik ook zo tegenop, eigenlijk tegen alle toetsen, want wordt dat zo zenuwachtig van toetsen. Maar ik hoop echt dat het goed komt. Als jullie nog niet zijn geabonneerd, abonneer dan natuurlijk eventjes op mijn kanaal. Daarmee support je mij en mijn kanaal en dat zou ik heel erg leuk vinden. En geef deze video natuurlijk alvast een duimpje omhoog. Ja, ik zie jullie vanmiddag wel, want ik moet nu best wel opschieten. Dus ik ga niet meer vloggen. Tot zo! Oh, mij niet bellen. Het is zo warm. En ik heb net die 3 toetsen gehad en het is alweer 2:30. Ik ben helemaal moe van die toetsen. Maar het is zo warm. En ik heb gewoon een shirt en een korte broek aan. Misschien dat ik mijn tas niet op mijn rug moet doen. Maar gewoon even 6 achterop of zo. Zodat ik niet zo zweet terug krijg. Nou, het is niet echt dat je het ziet of zo, maar ze voelt het wel. Ik heb het zo warm en ik moet vanavond dus werken. En ik zit dus echt in een dilemma. Want moet ik dan in een korte broek fietsen? Alleen ik kan niet echt mijn broek omwisselen op werk, denk ik. En wel een shirt gewoon in de wc of zo. Maar mijn broek, daar gaat niet, dan moet ik helemaal mijn schoen uit doen. Dus dat wil ik niet. Dan moet ik dat helemaal in de wc gaan doen. Nou. Dus ik denk dat ik dan in lange broek maar ga fietsen. Maar dan moet ik eerst eventjes, hoe heet het, heel erg afkoelen of zo. Claudia belt. Hoi. Hoe ging het bij jou? Ja, echt heel slecht. Vertel even. We hebben het nu over de wiskundetoets, want die hebben we net gehad. Nou, het ging gewoon heel erg slecht. Ik snapte opdracht 3 niet, want ik snapte eigenlijk helemaal niks van die... Alleen ik snapte die dobbelstenen wel. Die snapte ik niet. En dan heel veel snapte ik eigenlijk niet. En ik heb overal wel wat ingevuld. Heb je ook diagram 1 gekozen? Nee, 3. Oh, ik had eerst 3, toen 2 en toen 1. Oh, oké. Okay. We mochten wel eerder gaan, maar ik dacht nou... Ik ga nu niet eerder stoppen, want zo meteen heb ik spijt. Had ik dan 2,5 zo en dat ik eerder ben gestopt. Dus toen had ik nog wat dingetjes gegokt en nog iets uitgerekend. Dus dat was wel fijn. En nu ga ik ijskoffie maken. Nou, dat was Claudia. Ik ga nu ijskoffie maken, want ik heb het bloedheet. En dat koelt hopelijk een beetje af. Het is 3 uur. Ik denk dat ik ook zo meteen eventjes TikTok ga plaatsen. Want ik wou die eigenlijk om 4 uur plaatsen. Maar misschien is 3 uur toch wel beter of zo. Ik heb gewoon zin om hem zo meteen te plaatsen als ik een ijskoffie heb gemaakt. Dus ik ga denk ik eerst wel even een ijskoffie maken. En ik neem jullie mee. Want dat vind ik gezellig. Maar dan moet ik eigenlijk zo meteen wel weer bezig met biologie. Want ik moet vanavond dus werken, dus dan heb ik geen tijd. En het goed is morgen al. En dan heb ik in de ochtend nog wel even tijd morgen. Maar morgen moet ik ook nog ID verlengen. Oh nee. Nee. Ik gebruik altijd zoveel ijs in mijn ijskoffie. En dat komt omdat ik het leuk vind als je met een rietje erin zit. Dat het niet alles is gesmolten. En dat vind ik trouwens ook lekkerder. Kijk, zoals je kan zien smelt de helft. Omdat ik gewoon warme koffie erin doe. En ik wil wel dat er gewoon nog veel ijs overblijft. Cheers. Wauw, dit is het eindresultaat. Nu doe ik geen slag om, want dat vind ik te ongezond elke keer. Ik heb trouwens ook even wat nootjes gepakt, want ik heb echt honger. Ik ga nu ook even mijn TikTok plaatsen. Oh, ik zit al de hele tijd op mijn VG. Zo niet heel erg handig. Hij is aan het plaatsen. Dan ga ik nu dus heel even pauzeren. En dan ga ik zo meteen biologie even snel doen. Hij is geplaatst. Als je nog niet op TikTok volgt, ik heet Daniel met 2 A's en dan een laag streepje. En ik ging dus een gebakken ei met pesto maken. En dat is echt zo lekker. Echt proberen, zou ik zeggen. Dus echt heel erg lekker. Ik ben even in mijn kamer. Ik heb eigenlijk... Het is nu ongeveer 10 minuten later. En ik dacht, mijn ijskoffie is nog niet op. Maar ik ga nu gewoon eventjes bezig. Zodat ik gewoon echt... Ja, ik heb helemaal niet veel tijd namelijk. Dus dan moet ik nu gewoon eventjes een uur achter elkaar. Ga ik ook geen pauze nemen, denk ik. Want daar heb ik eigenlijk niet echt de tijd voor. En dan moet ik me nog eventjes omkleden. En dan ga ik eten. Nog eventjes wat eten. Avondeten. Een soort van avondeten. En dan ga ik naar werk. En ik weet eigenlijk niet wat ik überhaupt... nog voor eten mee moet nemen op werk eigenlijk. Want ik heb natuurlijk een pauze en ik heb eigenlijk helemaal niet veel eten nog voor avondeten, dus ik kan ook wel van die stokbroodjes kopen en dat eten. Dat ga ik wel doen. Ik heb wel echt een hele fijne schrijfpen. Deze van Claudia had ik toen van haar uit haar gewoon eten weer gepakt, omdat ik toen geen pen had en deze schrijft zo fijn. De samenvattingen van biologie zijn af, maar ik loop toch een beetje achter, want ik moet mijn samenvatting nog helemaal leren. We hebben dus 4 toetsen en 2 hebben we daarvan al gehad. Dus voor 2 hoofdstukken moest ik nog samenvatting maken. En dat is echt heel erg veel. Dus dat heb ik echt super veel samengevat. Maar ik moet nog eventjes mijn andere samenvattingen van biologie van hoofdstuk 2 en 4 opzoeken. Ik heb hier een hele grote map en daar zitten al mijn vakken en oude samenvattingen in. Volgens mij heb ik die samenvattingen toen getypt, want toen typte ik nog alles. En dat vind ik nu niet zo handig, dus ik ga heel even kijken. Oh, wat lelijk geschreven. Welke
Welk hoofdstuk is dit dan? Oké, ik heb het gevonden. Maar alles staat door elkaar, dus echt onhandig gewoon. Eeuw, deze kartonrandjes moeten er ook echt af, want daar kan ik zo niet tegen. Ik weet niet waarbij deze hoort, hoor. Het komt erop neer dat ik nu echt een boek vol aan samenvattingen heb. Nou, tenminste, het is echt vet veel. Het is eigenlijk een soort van vier verschillende boekjes. Dit is gewoon het halve biologieboek samengevat. En dat ik dat nog helemaal uit mijn hoofd moet gaan leren. Terwijl ik bijna geen tijd heb. Want ik moet eigenlijk over een kwartier al een beetje gaan omkleden en gaan eten en zo. Ik ben wel blij dat ik nu eventjes alle samenvattingen geordend heb. En dan kan ik vanavond nog eventjes alle goed doornemen. Morgenochtend nog, want de toets is pas om 1 uur. Dus dan heb ik nog heel eventjes. Het is nu vrijdag en ik heb vandaag dus de biologietoets van 4 hoofdstukken. Vanochtend heb ik eigenlijk niks meer gefilmd, maar het is nu dus 11:15. Dus ja, het is eigenlijk nog ochtend. Maar ik heb net eventjes alvast mijn samenvattingen doorgelezen, maar ik weet nog niet echt. Ik ken eigenlijk nog helemaal niet zo heel veel. Dus ja, en ik heb de toets om 1 uur, dus ik ga zo meteen nog een keer al mijn samenvattingen doorlezen. Maar ik ben vanochtend ook even naar het gemeentehuis geweest, want ik moest mijn ID-kaart verlengen, dus dat heb ik eventjes gedaan. Alleen nu ga ik denk ik nog eventjes verder met een TikTok en daarna ga ik weer mijn samenvattingen doorlezen. En ik heb nul zin. Maar ja, het moet wel eventjes gebeuren natuurlijk. En vanmiddag moet ik, nou eigenlijk soort van vanavond, eind van de middag, avond moet ik weer werken. Nou, gisteravond was werk trouwens echt best wel leuk. Dus ja, ik vind het niet zo erg om vandaag weer te werken of zo. Behalve dat ik dan niet met school bezig kan. Want volgende week dinsdag heb ik dan de volgende toetsen. Welke toets heb ik dan? Nou, dat zien jullie dan wel. Maar ik ga nu eventjes verder met een TikTok. Ik ga nu naar de biologie toets en ik ben heel erg zenuwachtig. En ik heb stress, want ik ben een beetje laat. Doei. Ik heb de biologie toets gehad en het ging zo slecht. Niet normaal. En ik moet zo meteen werken. Dus ik heb eventjes lekker eten. Ik wil het niet laten vallen, maar ik wil het wel laten zien. Eventjes zo YouTube-achtig. Dat is scherp. Waarom staat het niet scherp? Nou, dat ga ik dus eventjes eten. Volgens mij moet dit warm. Dit had mijn moeder gisteravond denk ik warm gegeten. Maar het is heel heet, dus ik eet het gewoon lekker koud. Dus ja, prima. Maar de biologie toets duurde dus 1,5 uur. Het was dus echt zo moeilijk. Het was echt een hele lange toets. Ik kreeg de toets en het was zo'n dik boekje. Het was zeg maar gewoon bijna een boekje, zeg maar. Echt niet normaal. Toen kreeg ik al stress. Nou, ik had ook nog tijd nodig. Terwijl je dan 1,5 uur hebt. En dan na 3 kwartier gingen mensen al weg. Die waren dan al klaar. Ik dacht, ik ben nog niet eens op de helft. Hoe kan dit? Het is best wel lekker koud. En ik had ook heel veel vragen op het begin al overgeslagen. Omdat ik die dan niet wist. En dan zou ik die op het einde wel afmaken, weet je wel. Nou, dat doe ik altijd en dat vind ik wel heel fijn. Volgens mij deed ik dat in klas 2 en zo niet. Maar dat is echt heel fijn. Kun je veel helder nadenken. Op het einde nog eventjes. Alleen, dan moet je zeg maar wel tijd hebben. En dat had ik eigenlijk helemaal niet meer op het einde. Dus toen heb ik alles echt binnen 3 seconden gegokt. Ik ben heel benieuwd wat voor cijfer ik heb. Ik hoop gewoon een voldoende natuurlijk. Maar ja, de kans is een beetje klein. Er zat ook nog een bijlage bij. Die ben ik volledig vergeten te maken. Die docent kwam mijn toets ophalen. En toen zag ik ineens die bijlage. En ik dacht... Dus ik heel snel eventjes echt complete onzin opgeschreven. Nou, ik heb echt een lijn gezet die totaal niet klopt. Want ik hoorde mensen op het eind zeggen... Ja, die lijn moet eerst omhoog en dan naar beneden. Want bla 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 bla. En ik had hem gewoon eventjes omhoog getekend heel snel. Dus ik kwam net thuis. Toen heb ik eerst een beetje op mijn telefoon gezeten. En ik had het heel erg heet. En toen ging ik janken. Nee, grapje, ik ging niet janken, maar wel van binnen. Toen heb ik nog even een samenvatting gemaakt van aardrijkskunde. Want ik loop daar heel erg mee achter. En ook met scheikunde loop ik super erg achter. En morgen is ook nog mijn moeder jarig. Dus ik weet niet hoeveel tijd ik nog heb. Ik ben erg benieuwd. En maandag heb ik gelukkig geen toets. Daar ben ik echt heel erg blij mee. Dus dan kan ik ook nog de hele dag leren. Dan hoef ik ook niet te werken. Maar ik moet wel sporten. Maar dan moet ik even kijken of ik daar nog tijd voor heb. Maar dan maandag ga ik gewoon vroeg opstaan. En dan ga ik gewoon dan leren. Ik besef gewoon niet dat ik weekend heb. Ik heb gewoon weekend. Ik heb gewoon tot en met maandag geen toetsen. Oh, wat chill. Ik moet natuurlijk super veel leren. Maar oh, ik heb geen toetsen. In de zomer ben ik echt van de salades. Ik weet niet. Maar ik vind salades ook zo leuk om te eten. Ik weet ook niet waarom. Maar ik vind het ook gewoon heel erg lekker met het warme weer. Over 1,5 uurtje moet ik dus weg. Maar ik weet eigenlijk niet wat ik bij de Jumbo in mijn pauze nog ga eten. Want dit is wel een soort van mijn avondeten natuurlijk. Alleen ik denk dan nog wel dat ik nog wel wat trek krijg of zo. Ik moet echt tot 9 werken. Goedemorgen. Aan mijn hoofd te zien kun je wel zien dat ik net wakker ben. Ik heb zo geen zin. Het is vandaag zondag. En ik moet heel veel doen voor school. Ik ga echt huilen. Ik heb ook helemaal geen leuk TikTok idee. Ik was de hele tijd aan het zoeken. Kon niks vinden. Nou, dat is natuurlijk ook weer helemaal niet zo belangrijk. Het is echt niet erg om eventjes geen leuk idee te hebben of zo. Dus dat moet ik gewoon eventjes zeggen. Hoe heet het? Daar moet ik gewoon even niet aan denken. Ik moet gewoon met school bezig gaan. En gewoon eventjes geen TikTok. Dus dat maakt in principe ook weer helemaal niet zoveel uit. Maar over 2 minuten gaat mijn nieuwe YouTube video in ieder geval online. Dus daar heb ik wel zin in. Oh, ik moet ook nog die nieuwe aflevering van High School Musical, de Musical Series kijken. Maar over 1 minuut gaat die online. En het is mijn schoolochtendroutine 2021. Als jullie die
nog niet hebben gezien, kijk dan natuurlijk eventjes zeker. En geef het een like. En dan ga ik vandaag, moet ik scheikunde, aardrijkskunde en Nederlands leren. Vooral scheikunde en aardrijkskunde. Maar ik begin wel eventjes met scheikunde, want dat vind ik het saaiste en stomste. Maar dan moet ik gewoon natuurlijk eventjes aan beginnen, want nu ben ik gewoon vet lui en heb ik geen zin. Wat ik daar gewoon eventjes aan begin, ik begin gewoon eventjes met school, dan komt het vast wel goed. Oeh, hij staat online. Alleen die klok loopt achter. Kijk, het is 11 uur, maar hij staat nog privé. Misschien als ik refresh. Hallo? Hij staat online. Later reactie ook. Hij staat online. En de reacties staan aan, dat is ook wel top. Soms gaan de reacties ineens uit. Ik heb Claudia echt 10 keer gebeld deze ochtend, maar ze neemt maar niet op. Het is echt heel irritant. Ik ga haar gewoon nog een keer bellen. Ze neemt gewoon de hele ochtend niet op, echt irritant. Ik ga maar eventjes beginnen met leren. Tijdens mijn toetsweek gebruik ik dus eigenlijk altijd Studio With Me video's. En ik gebruik eigenlijk altijd die van Jessica, want die vind ik heel erg fijn. En Studio With Me video's zijn dan gewoon, dan gaat zij zeg maar leren voor 25 minuten lang. En dan heb je elke keer 5 minuten pauze. Daardoor kan ik me gewoon goed concentreren, dus deze gebruik ik altijd. Ik ga nu beginnen. As you can see ben ik nog maar 10 minuten bezig. Maar ik heb eigenlijk wel zin in een ijskoffie. Ik ook alweer een tijdje niet gaan. Want... ik denk dat ik dat ook ga filmen voor een TikTok. Alleen ik maak wel heel veel ijskoffie video's. Dus misschien is het dan wel een beetje saai. Dat mensen daar geen zin meer in hebben. Look what I made. Deze ochtend. Ik weet niet, maar ik krijg zoveel mental breakdowns van scheikunde. Aardrijkskunde vind ik op zich wel leuk. Oh, mijn batterij is leeg. Dus dan moet ik even vervangen. Maar aardrijkskunde vind ik op zich wel leuk. Maar bijvoorbeeld lekker samenvatten. En Nederlands boeit me ook niet zoveel. Want dat vind ik ook wel makkelijk op zich. Even afkloppen. Maar scheikunde geeft mij zoveel frustratie. Maar ik geef snel mijn batterij vervangen. En weer verder met scheikunde. Ik had dus geluncht. Nou, het is letterlijk nu al avond, dus ik ga even mijn dag vertellen. Toen heb ik eigenlijk niet heel veel meer gedaan. Toen heb ik dus nog eventjes aan scheikunde gezeten, maar vooral samengevat. Maar ik heb dus eigenlijk geen opdracht gemaakt, wat dus heel slecht is. Want ja, opdrachten maken is veel belangrijker dan een samenvatting van scheikunde. Dan moet je gewoon snappen, zeg maar. En voor aardrijkskunde heb ik 1,5 samenvatting gemaakt, dus dit is eigenlijk helemaal niet veel. Dat betekent dat ik morgen dus echt heel veel moet doen. Want toen ging ik ook een keer nog taart eten en toen ging ik avondeten. En toen ging ik nog High School Musical, de Musical, de series, de nieuwe aflevering kijken. En nu kijk ik Emma Chamberlain. Kijk hoe leuk. Nu wil ik ook een eigen auto. Jij filmt altijd zo leuk in de auto. Dat wil ik ook. Aan het einde van de video ga ik trouwens nog mijn cijfers vertellen. Want dan hoop ik dat ik al wel een paar cijfers terug heb. Oh, ik heb er al eentje terug. Maar dat ga ik pas aan het einde van de video vertellen. Dus kijk tot het einde natuurlijk. En ik ga nu eventjes douchen. En daarna ga ik waarschijnlijk thee drinken of zo. Goedemorgen, het is vandaag maandag en morgen heb ik dus mijn scheikunde toets. En welke heb ik morgen nog meer? Engels. En ik dacht, laat ik even lekker vroeg opstaan. Het is nu al 8:10, dus zo vroeg is het ook weer niet. Maar het was 7:30 toen mijn wekker ging. Dus ik ben al een tijdje wakker. Ik dacht, dan ben ik gewoon het meest productief. En ja, dat vond ik gewoon chill. Anders is mijn halve dag weer weg als ik uitslaap. Dus ik heb weer lekker ontbijtje gemaakt. En dan ga ik nu en met Jamelena naar een nieuwe video kijken. Ik heb de hele dag eigenlijk niks meer gefilmd. Maar ik ben de hele dag met scheikunde bezig geweest. Nou kon ik me niet zo goed concentreren vandaag. Dus dat was wel een beetje slecht. En ik heb net gesport, 1,5 uur lang, dus heel erg lang. Maar het was wel gezellig en leuk. Het ging op zich wel snel voorbij, maar ik ben nu helemaal gesloopt. Eigenlijk snap ik de helft nog niet van scheikunde, dus waarschijnlijk gaat dat vet slecht. I'm gonna cry. Anyways, ik ga nu nog even mijn samenvatting van 6 hoofdstukken doorlezen. En dan hoop ik dat dat een beetje goed komt. Ja, en morgen heb ik namelijk een Engels leestoets van 1,5 uur en een scheikunde toets van 1,5 uur. En ik heb scheikunde eerst, wat echt verschrikkelijk is, echt. Ik wil huilen. Ik was nu even aan het facetimen met Claudia. Zeg maar hoi. Hallo allemaal. Die laat ik erin hoor. En ik heb nog een cijfer binnen, maar dat kunnen jullie zien aan het einde van deze video. Ik zie jullie morgen weer. Tot morgen. Zoals je kan zien is het ochtend. Het is... ben ik net uit bed, bedoel ik, is dinsdag. Ik heb zo meteen een scheikundetoets en daarna heb ik een Engels leestoets. En ik heb net alleen nog eventjes hoofdstuk 6 doorgelezen. Ik had niet echt de tijd om nog alles door te lezen en dat lukt toch niet. Nu heb ik lekker thee en heb ik net ontbeten. Heerlijk. Ik moet eigenlijk over een kwartier al weg en ik moet nog mijn haar doen en zo. En nog eventjes nog wat boeken in de tas stoppen. Maar ja, dat komt helemaal goed. Voor de rest... ik heb helemaal geen zin in de scheikunde toets, want ik ben super slecht in scheikunde. Waarschijnlijk snap ik weer helemaal niks. Maar ja, we gaan het gewoon doen. Ik wil eigenlijk wel hoger halen dan de 3,7, want dan sta ik gewoon nog een 5 gemiddeld op scheikunde.
Dan moeten we maar eventjes zien. Hier ben ik weer. Ik heb echt gisteren volgens mij totaal vergeten te filmen. Ik had namelijk mijn scheikundetoets. En welke toets had ik nog meer? Engels. Nou, mijn scheikundetoets ging dus echt verschrikkelijk. En Engels ging wel oké. En ja, ik weet niet. Scheikunde, ik ben er gewoon zo slecht in. Ik ben er gewoon echt niet goed in. Ik snapte de helft van de stof dan weer niet. En die toets, verschrikkelijk. Ik ben heel benieuwd wat voor cijfer ik daarvoor heb. Ik heb dus nog niet al mijn cijfers binnen. Maar ik kan nu wel eventjes vertellen welke cijfers ik nu binnen heb. Maar ik ga eerst eventjes vertellen hoe mijn toets vandaag gingen. Ik had vandaag namelijk Nederlands en adreskunde. Nederlands had ik heel erg tijd nodig. Ik was gewoon nog helemaal aan het schrijven. Die vrouw zei, ja, nog vijf minuten. Ik zei van, oh nee. Ik begon volgens mij best wel met netjes schrijven. Nou, ik ging de hele tijd lelijker en lelijker. En toen pakte die vrouw gewoon mijn blad af. Maar ik ga nu lezen, dus ik lezen eten. Dus ik zie jullie zo meteen terug. Ik ben weer terug. Ik heb lekker gegeten. En ja, ik had pas met spinazie gegeten. Het was wel echt lekker. Adreskunde toets ging zo slecht. Ik had letterlijk twee vragen zo wat niet ingevuld. Het ging echt zo slecht. Dus dan moet ik nu natuurlijk eventjes mijn cijfers van deze toetsweek gaan vertellen. Als eerste, waar ik echt verbaasd over was, was een 7,6 voor maatschappijleer. Echt heel hoog. Ben ik echt super blij mee. Dan rond ik dit jaar af met wat voor cijfer voor maatschappijleer? Met een 8 voor maatschappijleer. En ja, dat is alvast voor mijn examen. Want volgend jaar in de klas 5, want ik doe dus HAVO, en in klas 5 heb je dan geen maatschappijleer. Dus dan heb je compensatie. Dus dan heb ik gewoon echt een 8 en dat is echt super fijn. Dan hebben we een 5,5 voor biologie. Ik vond het stof ook echt heel erg moeilijk. Dus een 5,5 vind ik echt helemaal prima. Gewoon voldoende, dus ben ik echt wel heel erg blij mee. Dan hebben we ook een 5,5 voor mijn Duits leestoets. Komt beter, denk ik. Dan hebben we op de Engels leestoets een 6,5, waar ik persoonlijk heel blij mee ben. Ja, Engels leestoets ging op zich wel prima, maar hij telt 8. keer mee. Normaal telt een Engels toets 2 keer mee, dus deze telt 8 keer mee, dus dat is natuurlijk heel erg veel. Dan hebben we wiskunde. Het was dus een gedeeld cijfer, want ik had een 9,4 op de Excel toets en dat was een toets en dan moest je hem via dat Excel programma moest je dan opdrachten overmaken en dat was ook best wel moeilijk, maar daar had ik dus gewoon een 9,4 op. En dat cijfer telde dus 20% mee voor je gehele cijfer. En de toets van de toetsweek had ik dus een 5,1 en ja, die toets ging dus heel erg slecht en dan vond ik een 5,1 nog wel prima, want de toets ging echt heel erg slecht, dus zo hoog had ik niet verwacht. En dan ook nog met die 9,4 erbij, heb ik gewoon een 6 gehaald. Dus dat is echt heel erg chill, want wiskunde vind ik echt super moeilijk. En ik snap eigenlijk de helft nog niet. En nu komt het cijfer voor adreskunde. Dit vind ik echt heel erg. Ik heb tegen iedereen gezegd dat mijn toets zo slecht ging. En dat was ook. Het voelde zo slecht, die toets. Ik moest bijna janken tijdens die toets. En nu heb ik gewoon een 7,9. Gewoon een 7,9, dat is zo hoog. Ik sta nu dus gewoon een 8 op adreskunde, wat echt super chill is. Dus voor volgend jaar sta ik ook gewoon meteen al een 8 voor mijn examenjaar. Want het was dus een tentamen of een SE, dus hij telt ook al mee voor je examenjaar. Nou, dit zijn mijn cijfers tot nu toe. Ik moet nog Nederlands en scheikunde terugkrijgen. Als je nog niet op mijn kanaal bent geabonneerd, doe dat zeker. Volg mijn Instagram, Daniel Cruijff, _ en mijn TikTok, Daniel met 2 A's en _. En geef deze video natuurlijk een like. En reageer wat leuks als je wat nog wat leuks te vertellen hebt of zo. Of wat dan ook. Of een leuke reactie op de video. En dan zie ik jullie natuurlijk weer terug bij een van mijn volgende video's. Nou, tot de volgende keer. Doei!